nous pouvons la lever seulement si nous adorons Dieu en vrai et en vérité. Car la Bible dit, l'heure vient, et il est déjà venu, où les vrais adorateurs adoreront Père en esprit et en vérité. Want de Bijbel zegt dat hij zal komen als de mensen hem werkelijk aanbidden. Les chaînes de Paul ou les prisons de Paul, les portes de prison étaient tombées parce que Paul n'était pas en train de chasser les démons, mais parce que Paul est en train d'adorer Dieu. De deur van de gevangenis van Paulus die was gevallen. Dat was omdat Dieu veut entendre sa voix maintenant. Comment s'adorer Dieu là où tu es maintenant. God wil jou zien. Ouvre ta bouche, mes bien-aimés, adore Dieu. We gaan God aanbidden. Dis seulement un seul mot à ce Dieu là ce soir, cet après-midi. Zeg maar een paar woorden tegen deze God. Parce que quand je pense, Want wanneer ik nadenk, tous les ministères de ce monde, alle gemeentes van deze wereld, à qui tu peux comparer à Dieu. Waarmee je God kan vergelijken. Si nous voyons les oiseaux du ciel qui adorent Dieu. Als wij zien dat si nous voyons même les poissons qui savent que non c'est l'Éternel qui est leur créateur. Of zelfs dieren die weten mais dat God comment tu peux rester dans la même situation telle que tu es? Maar hoe kunnen wij dan Alléluia, concentre-toi, entre maintenant dans la présence de Dieu. Concentreer jezelf. Parle à Dieu maintenant, mes bien-aimés, parle à Dieu. Praat met God. Nous voulons changer l'atmosphère de nos vies maintenant. We willen de atmosfeer in ons leven par l'adoration. Aanbid onze God. Parce que si la Bible dit que que non David était l'homme selon le cœur de Dieu. Want als de Bijbel ons vertelt dat David een persoon naar Gods hart was. Parce que David savait toucher le cœur de l'Éternel. Dat was omdat David wist hoe hij God moest aanbidden. Adore, banda ko adore Nzambe, banda ko adore Nzambe. Komisaye, lobaka merci na nyonso oyo ngai nazanango. Na fatigue, na faiblesse, na maladie, merci. Mais je t'adore parce que tu es au-delà de ce que moi je suis. Donc, parce que si je regarde mes problèmes et que la tali baoye bazana face na ngai, il y a des gens qui ont des problèmes pires que Yangai. C'est pour cela que je t'adore maintenant. Oh Kamanashika Baba Santa Barakuro Bobo Shika. Je viens t'adorer Dieu. Je viens t'adorer Dieu. Ombate imer nanga dépendaka de ce que j'étais. Want mijn humeur imer nanga dépendaka na oyo nazana ye. Oyo nazana ye zaninde yo Nzambe. En ik ben met u, si tu as permis que nanongwa na ndako na ngai. Als hij heeft toegestaan dat ik voor mijn huis. Dat ik dan hier mag c'est komen. parce que tu as voulu changer ma vie. Is dat omdat parce que tu as voulu faire de moi ce que toi tu veux, mon Dieu. C'est pour cela nous venons pour t'adorer maintenant. Daarom zijn we gekomen. Diable akoki koluka kwempêcher ngai. De duivel kon mij misschien weerhouden. Mais même Bible solo batakangi monoko na ngai mais mulimu na ngai kokumisa yo Nzambe. Maar de Bijbel vertelt mij van. Alors pourquoi tosobi mitema na biso pona ko adorer yo maintenant. En daarom kom ik. Reçois la gloire et l'honneur Nzambe na lola. Ontvang de glorie. Yo tambola kama beleza likoningana. Van u beweegt. Yo lobaka likambo pe likambo ezali kokokisama. U zegt dat geen. Nanya kokani na yo mopango sama ya misu Nzambe malamu. Er is niemand zoals. Oh les dieux qui écoutent même là où les gens ne peuvent pas écouter. De God die zelfs niet hoort. Même ceux qui n'ont pas encore sorti na kacha mitema na biso yo yebi yango Nzambe. Dingen die wij nog nooit hebben gezegd. Alors pourquoi je veux t'adorer maintenant? Reçois la gloire. Reçois le règne, Seigneur, et son guépaïna yo. Règne, maître, Seigneur, dans ma vie. Règne, Seigneur Jésus, dans ma vie. Dat u regeert in mijn leven. In de naam van Jezus. Alléluia. Merci, Père. Dank u wel, mijn Heer. Pour ce moment. Voor dit moment. Parce que toi, tu as écouté. Wat u heeft gehoord. Et tu as changé l'atmosphère de cette salle. En je heeft de atmosfeer in deze zaal veranderd. Merci l'esprit de discernement pour nous faire discerner. Dank u wel, geest van oplettendheid, zodat we opletten. Le moment que nous s'approchons de l'Éternel. Op het moment dat wij nu dichter bij u komen. Merci parce que Seigneur n'ayez que vous visiter quelqu'un maintenant. Dank u wel, want ik weet dat u een persoon heeft opgezocht. Merci parce que je sais que tu as consolé le cœur de quelqu'un maintenant. Dank u wel, omdat ik weet dat u een hart heeft getroost. Merci Seigneur parce que je sais que nous il y a une situation qui vient de changer maintenant. Dank u wel, want ik weet dat er een situatie nu veranderd is. Ce qui nous reste, c'est de faire confiance. Wat nu aan ons is om u te vertrouwen. Et mettre nos foi, Seigneur, en toi. En zodat wij blijven geloven in u. Gloire soit rendue à ton nom. De glorie aan uw naam. Au nom de Jésus. In de naam van Jezus. Maintenant bénis la parole. Nu zegen ik deze boodschap. Seigneur, laisse que cette parole
Dat deze boodschap, soyez une porteur de fruits na kati ya mitema na biso. dat dit zorgt voor vrucht in ons leven. Et Seigneur, comme yo utilisaka toujours bato, En omdat u altijd mensen gebruikt, na mikabi epa na yo. laat ik mij in uw handen. Nalobaka kote ezalaka to kodirige ezalaka une sujet de joie te, mais c'est une responsabilité, Ik papa. zeg altijd, preken is niet iets voor vreugde, maar is een Mais pour que verantwoordelijkheid. nakoka kotenir liboso awa na na beso na yo. Maar zodat ik hier kan staan, heb ik uw hulp nodig. Efface tout ce que oyo euti na bomoto nzambe. Verwijder dat alles dat van een persoon komt. Na sengo ya bonzambe ekota nzambe. En dat uw goddelijk omlaag komt. Parce que la Bible dit l'homme donne seulement ce qu'il a. Want de Bijbel vertelt ons een persoon geeft alleen Mais wat à hij l'homme, zelf qu'est-ce que heeft. l'homme il est? Maar wat is een persoon? David dit l'homme n'est que rien, une poussière. David zegt dat een persoon maar net zand Mais is. celui qui est à nous, c'est celui que nous invitons maintenant, Maar papa. degene die in ons is, Le Saint-Esprit, de Heilige Geest, viens kom. donner une bonne semence. Dat u omlaag komt. Donner une bonne semence Geef ons het goede. pour la gloire de l'Éternel. Voor de glorie van God. Je prends l'autorité maintenant Ik neem nu positie sur tout l'esprit qui ne confesse pas le nom de l'Éternel. op alle boze geesten die niet L'esprit eerbrengen de die naam. fatigue et de faiblesse. De geest van vermoeidheid. Tout l'esprit qui peut amener nos pensées ailleurs. Alles wat ervoor kan zorgen dat Et onze cela gedachten soit ergens nul naartoe sans gaan. effet au nom puissant de Dat Jésus dat geen Christ. effect zal hebben op ons in de naam van Jezus. Merci Saint-Esprit. Dank u wel, Heilige Geest. Parce que nous savons que tu vas nous parler. Want ik weet dat u ons zal Au nom aanspreken. de Jésus, In de naam van Jezus. nous avons ainsi prié, nous disons We Amen. hebben zo gebeden, we zeggen amen. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Amen. Tobeteli nanu Yesu maboko makasi. We applaudisseren Si voor onze vraiment nous God. sommes réveillés, tobeteli Yesu maboko. Als wij werkelijk Tobeteli Yesu maboko, tobeteli Yesu maboko. Alléluia, gloire s'arrange à l'Éternel. Amen. Amen. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Amen. Dans son palais, tous se crient. Ja. Même si nous sommes malades, nous crions. Zelfs als wij ziek zijn, dan schreeuwen wij. Alléluia. Amen. Mais dans toutes les circonstances, nous crions gloire, gloire, gloire à l'Éternel. Wat er ook Amen. speelt in ons leven, eren we altijd Gods naam. Amen, amen. Amen. Tozali kofungola ba Bible na biso directement na kati ya mukanda ya 1 Samuel chapitre 17. We openen meteen onze Bijbels op het hoofdstuk van 1 Samuel, hoofdstuk 17. Dieu m'a mis à cœur le sujet que je puisse parler longuement sur le sujet que nous avons intitulé les générations de David. God heeft hem in mijn hart gezet zodat we kunnen preken over de generatie van David. Alléluia. Amen. Et c'est ezalaki une prédication to une exhortation. En het was niet meer een preek, maar lokola ndenge wat toyebaki we dimanche leren. passé falaki tobandaki iltavant po tolibere sale oyo mpona bato mosusu falaki bakota. En vorige week zondag had ik het over. Et Maar we moeten eerst cette beginnen. exhortation, Dieu l'a menée pour que nous, et comme un sujet, il y a tout un mois où comme yemoko azali kolinga yango. En deze boodschap die zal misschien een maand duren of zolang God het zelf Et j'ai wil. compris que Dieu veut changer nos vies et veut nous appeler d'être comme de David. En God wil ons roepen om zoals David te zijn en zodat Amen. ons leven kan veranderen. Tofungoli na kati ya 1 Samuel chapitre 17. We openen onze Bijbels op 1 Samuel hoofdstuk 17. Tobandi na verset 40. We beginnen met vers 40 Chikino na verset 45. tot vers 45. Exode. Et 1 Samuel. 1 Samuel. 1 Samuel 17, 40 à 45. Tu peux lire? 1 Samuel 17, vers 40. Ik lees de naam van Jezus. Amen. Toen nam hij zijn stok, pakte 5 gladde kiezelstenen uit een beekje en deed die in zijn herderstas. Zo ging hij op Goliath af, slechts gewapend met zijn slinger. Goliath kwam ook naar voren, luid commentaar gevend op dat jonge ventje met zijn rozig haar. Ben ik soms een hond, donderde hij tegen David, dat je met een stok op mij afkomt. En hij vervloekte David in de naam van zijn goden. Kom maar eens hier, dan zal ik je vlees aan de vogels en de wilde dieren geven, brulde Goliath. David riep ten antwoord: U komt op mij af met een zwaard, een speer en een schild. Maar ik kom in de naam van de Heere van de hemelse legers en van Israël,
Dezelfde God die u hebt beledigd. Amen. Amen. Totangi na français. Amen. Il fit mettre au bâton choisi dans le torrent 5 pierres polies et les mit dans sa jupissière de berger et dans sa poche. Puis s'approfonde à la main, il s'avança contre les Philistins. Les Philistins s'approchèrent peu à peu de David et l'homme qui portait son bouclier marchait devant lui. Les Philistins regarda et lorsqu'il aperçut David, il les méprisa, ne voyant à lui qu'un enfant blond d'une belle figure. Les Philistins dirent à David, puis-je un chien pour que tu viennes à moi avec des bâtons? Et après l'avoir maudit par ses pieds, il ajouta, viens vers moi et je donnerai ta chair aux oiseaux du ciel et aux bêtes des champs. David dit aux Philistins, tu marches contre moi avec l'épée, la lance et le javelot, et moi je marche contre toi au nom de l'Éternel des armées, du Dieu de l'armée d'Israël que tu as insulté. Amen. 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 Alléluia. Amen. Toevoegelen lezen Exode chapitre 15 verset 18. We openen nu onze Bijbels op Exodus, hoofdstuk 15. 15-18. Hoofdstuk 15 vanaf vers 18. Qui dit la Bible? Exodus 15, vers 18. 18. Ik lees in de naam van Jezus. Amen. De Heere zal voor altijd en eeuwig regeren. Amen. Amen. Et para Yesu kiwana. Amen. L'Éternel régnera éternellement et à toujours. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Et lorsque tu lis encore pour na kuzwa tante, nakati ya kanda na Luc chapitre Om 11, niet te veel de tijd te nemen, maar kan je dat thuis à doen? partir ya verset 2 et 3, In Lucas 11 vanaf vers la 2 Bible en dit 3 que non, lorsque Jésus dit aux disciples, vertelt de Bijbel ons dat et wanneer que God non, tegen lorsque zijn leerlingen vous zegt, priez, demande que ton règne vienne. hij zegt, als jullie gaan bidden, vraag om Gods regering. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Dimanche passé, nalobaki elokomoko. Vorige zondag had ik één ding gezegd. Nalobaki ete lorsque bato ebele bazali komituna. Ik had gezegd dat veel mensen die vragen zich af. Okomona mwana mwasi moko azali kitoko. Je zal misschien zien een vrouw. Oyo azali komituna ke nonga naza kitoko me mobali azomonana te. En ze vraagt zich misschien af, ja, ik ben heel erg mooi, maar ik heb Omona nog steeds geen moto man. oyo atanga mingi. Of je zal zien iemand die veel gestudeerd Ke heeft. non naza na mayele natanga naza na badiplome me musala ezali komonana En te. die zegt, ik heb de kennis, ik heb de diploma's, maar ik kan Omona geen werk moto vinden. moko oyo azali kobondela makasi. Of je zal zien iemand die bidt, Qui chaîne qui fait tout. die vast en bidt en die doet Et alles. qui se disent que non ngai nazobondela me makambo ya vie na ngai ezali kochanger En te. die zegt, ik doe precies alles zoals God het wil, maar mijn leven Mais verandert. j'ai dit quelque chose dimanche. En ik had één ding gezegd volgens mij. alobaki dans le passage que touti kotanga Ik had gezegd in het hoofdstuk dat we net hebben tozali gelezen. komona eloko moko ya motuya oyo nzambe nani bible ezali kolakisa biso. Zien we één ding wat heel erg belangrijk is in Bible God ons laat ebandi na zien. koloba ke David azwaki De Bijbel vertelt ons dat David na die kati ya pakte judiciaire na ye to na sako oyo azalaki nango. in zijn herderstas dat hij had, David atiaki nini libanga atiaki 5 mabanga had hij 5 steentjes gepakt. pe azwaki nini na loboko na ye En wat nog meer? azwaki lance. Hij had nog zijn slinger. Alléluia. Amen. C'est-à-dire que David azalaki une intelligence comme toi tu dis que non naza intelligent. En dat betekent dus David die had ook de David kennis. azwaki lance qui symbolise peut-être nani beauté na yo. En David had misschien zijn Mais slinger wat lorsque betekende David misschien zijn se schoonheid. trouvait devant nani Goliath, Maar toen David voor Goliath je stond, parlais que David azalaki ko combattre na kombo na Nzambe. ik had over dat David die vocht met Tu onder de naam van peux Jezus. avoir ces choses. Je kan deze dingen hebben. Mais c'est pour cela la Bible zoloba na biso na mukanda proverbe ne t'appuie pas sur ta propre sagesse. En daarom vertelt de Bijbel in het hoofdstuk van Spreuken, Parce hang niet af, que wees niet alleen David afhankelijk van je s'appuyaki kennis. sur sa propre sagesse tie. Want David was niet alleen afhankelijk van zijn David kennis. s'appuyaki sur connaissance na ye te. En ook niet alleen van zijn intelligentie. Malgré toutes ces choses David s'appuyaki sur Nzambe.
met al deze dingen toch was hij niet alleen afhankelijk van Halleluja. Hij vertrouwde het meest op God. Alléluia. Amen. Bandeko esengeli toyeba eloko moko. Mijn geliefde, we moeten één ding weten. Lorsque Bible ezoloba na Exode, Wanneer onze Bijbel l'Éternel régnera pour toujours. dat God zal voor altijd Parce eeuwig que regeren. Nzambe ozali kokumisa za Nzambe ya règne. En wat de God die wij aanbidden is de God die C'est pour regeert. cela nalingi nayebisa yo. En daarom wil ik je vertellen. Pour que Dieu règne dans na vie ya mutu moko. Voordat God in iemands leven regeert. Nzambe aregnaka toujours na oyo asalaka gloire epai ya Nzambe. God die regeert alleen in iemands leven wanneer hij glorie Nzambe brengt in alingaka oyo God. alukaka ete Nzambe aregne na place na ye. God die zoekt naar een persoon die kan regeren in zijn Pour plaats. que Dieu règne, il a besoin que no oyo azali na couronne alatisa nde Nzambe couronne na ye. God die wil zodat hij gaat regeren, dat degene die de kroon heeft, die kroon aan God Le geeft. temps que non tu mets pas les couronnes de Dieu dans la tête de Dieu, Zolang jij die kroon van God niet op tout God ce que staat, tu vas faire ne rendra pas gloire à Dieu. alles wat jij zal doen zal geen glorie C'est brengen. pour aan cela God. lorsque nous tozotanga na passage En oyo, daarom wanneer wij dit hoofdstuk tu lezen, vois la katia verset nani chapitre verset 45. zie je in vers 45, David comprend que non le bitumba naza nango David begreep dat het ezali veld po dat hij ete ngai bato bamona te ke ngai nazobunda. was, is niet zodat mensen konden zien Me dat hij aan het vechten bitumba was. naza nango ezali pour que gloire ezonga nde epai ya Nzambe. Maar dat was zodat mensen konden zien dat de C'est glorie pour van cela God David alobi, kon zijn. Daarom zei David, tu t'avances devant moi avec les lances et les pierres et les javelots, jij komt naar voren met een schild en een zwaard. mais moi je m'avance avec le nom de l'Éternel que tu as insulté. Maar ik kom onder de naam van God die jij net Est-ce que beledigd toza hebt. ko comprendre eloko ezoleka na kati na passage oyo? Begrijpen wij datgene wat hier David gebeurt? alobi te yo oza na balance na bajavelo na yo. David zei niet, ja, je hebt een Ngai mpe zwaard en nazoya na een schild. mabanga na ngai na balance na ngai mpe te. Dus kom ik met mijn slinger Mais en David stenen. alobi ngai naza koservanse maintenant na kombo ya Nzambe. Maar David die zei, ik kom nu naar C'est-à-dire voren onder de naam que van God. l'arme efficace que David azalaki nango, Dat betekent dus het meest effectieve wapen dat David had. c'était pas le lance na bamabanga na ye te. Waren niet zijn slinger Mais en zijn c'était le stenen. nom de l'Éternel qui était dans la bouche de Maar het David. was de naam van God die Mais bien aimé, tu in de peux mond van avoir David was. l'intelligence. Mijn geliefde, je kan misschien Tu peux intelligent avoir la hebben. sagesse. Of je kan veel kennis hebben. Okoki kozala kitoko. Je kan veel schoonheid Mais hebben. tout ça ce n'est que les lances et les pierres. Maar al deze dingen Mais zijn net als celui slingers qui en de peut steen. donner le mariage et amener nani bisiko lingo koma, c'est l'Éternel des Maar armées. degene die jou kan brengen op de plek waar jij wil zijn. dat David is God. avait compris que ce n'est pas, c'est pour cela Azali Koloba, David had begrepen dat. ce n'est daarom pas zegt hij zelf, ce n'est ni la lance, ni les javelots qui sauvent, het is niet de slinger mais en de c'est le steen nom die de mij redt. l'Éternel des armées. Maar het is de naam van God. Alléluia. Amen. Il n'y a pas une seule nom, Er is geen één naam. si ce n'est que le nom de l'Éternel. Als het niet de naam van God Vous is. savez, Tosali n'a pas problème belé. Weet jullie, we hebben veel C'est problemen. parce que nous connaissons pas à qui que le règne yavi na biso esengeli ezonga. Omdat wij niet weten aan wie de regering terug moet Lorsque keren. David akendaki kobunda na Goliath, Wanneer David met c'est parce que Goliath a injurié le Dieu que la David azali kobondela. dat was omdat Goliath. C'est pour cela David alobi na Goliath, Daarom zei David assez tegen c'est Goliath, assez. genoeg is genoeg. Maintenant le nom de l'Éternel ne sera plus insulté. Vanaf nu zal de C'est naam van pour God niet meer cela genoemd ngai worden. naza kosala nini koelimine nani yo na kombo ya Nzambe wana. En daarom zal ik jou elimineren in de naam van bitumba deze God. David ezalaki po ete gloire ezonga epa Nzambe. Het gevecht van David was dat de C'est pour glorie cela il terugkeerde naar était God. confiant En daarom had hij que tout ce vertrouwen que je fais, dat alles wat ik doe, l'Éternel sera avec moi. zal God met mij Parce que zijn. Nzambe alingaka kombo na ye efingisama te. Want God die wil niet dat zijn Notre naam behouden problème wordt. c'est parce que toza koluka gloire na biso moko Ons probleem is dat wij et zoeken nous naar zijn tozali glorie. kosappuyer sur baconnaissance na biso moko. En omdat wij Et alleen c'est pour afhankelijk zijn cela van onze beaucoup eigen de kennis. choses ne marchent pas dans nos vies. En daarom werken er veel dingen niet in ons leven. Alléluia. Amen. C'est pour cela ozomona na kati ya passage. En daarom zal je zien misschien in dit Et que hoofdstuk David azali kosavancer na biloko nyonso azalaki nango. dat David naar voren komt met alle spullen die hij had. Comme beaucoup de personnes lelo, Zoals veel personen ils vandaag s'appuient sur le pierre alleen afhankelijk zijn et van sur de les stenen lances. en hun slinger. Et que toi qui dis que non, tu es avec l'Éternel. En jij zegt dat jij Mais met God laisse-moi bent. te dire que non,
Et que tu ne peux pas combattre avec l'Éternel si tu n'as pas les lancé les pierres encore. Laat me je vertellen dat jij ook niet kan, dat je God niet met jou aanwezig zou zijn om te vechten. Parce qu'avoir le nom de l'Éternel, c'est ça tout est. Want alleen de naam van Mais God à is wat côté de anders. l'Éternel, il faut associer aussi les lances et les pierres. Maar met God moet je ook die steen Parce en de que pour slinger que gebruiken. Goliath tombe, il faut que tu lances les pierres. Want voordat Goliath omvalt, Pour que Dieu te bénisse, il faut avoir du travail. voordat God je zegent, moet je werken. Alléluia. Amen. Et c'est pour cela que je suis étonné. En daarom sta ik versteld. Omonaka bato nani bana nani bato belé parce qu'à komi kobondela. Dus als hier veel mensen, omdat ze aan het bidden Ils zijn, vont à l'école. ze gaan naar school. Ce qui est comme un moment, il y a examen. Als ze examen Ils hebben, commencent à se dire que je suis avec l'Éternel qui est à côté de moi. zullen ze zeggen, ja, Laisse-moi- ik heb God naast mij. Laisse-moi te dire que si tu n'as pas les pierres et les lances, mais putain, moyen le reste, aussi le wanakachi examen na yo Het ezalité. is geen manier voor jou om dat examen te C'est pour halen. cela aux hommes il y a des gens En daarom zou je zien, er qui zijn veel ne mensen prient pas assez, die niet genoeg qui bidden. demandent que l'Éternel puisse le faire le faveur. Die vragen dat God Quelle est er l'élance que toi tu as pour que Nzambe a utilisé pour tuer Goliath qui est en face de toi? Wat voor slingersteen heb jij Tu peux gebruikt avoir om une Goliath belle te voix. vernietigen? Je kan misschien een mooie Mais stem si tu hebben. n'as pas l'Éternel ou si tu ne répètes pas, Maar als jij niet, moyen Zamba tombola yo maar als ezalité. jij niet oefent, is geen manier voor Tu God om het te peux brengen. être un grand prédicateur. Je kan misschien een groot Mais spreker si tu zijn. ne prends pas le temps de préparer tes Als prédications, je niet de tijd neemt om moyen te Zamba ya voor te bereiden, prêcher na place na yo is ezalité. er geen manier voor God dat hij Parce in que jouw plaats ça, gaat ce sont spreken. les lances et les pierres que David a zalaki nango. Want dat zijn de slingen en de stenen C'est die pour cela David que had. nous sommes un sportif. En daarom zijn Oui, je à iemand die s'entraîner sportief à is, die nooit traint. Les jours alingi akende kosala compétition azobondela nzambe akoka kopesa ye Maar victoire. de dag dat hij competitie heeft, Je vais verwacht hij te van dire God que dat hij non, okozala overwinning toujours na geeft. échec. Ik zou je vertellen dat je Parce que altijd tu n'as kan pas les falen. pierres et les lances à côté de toi. Omdat jij niet de steen en de slinger David hebt naast jou. savait. David die wist. La Bible dit seulement De Bijbel vertelt mij. Zamba salaka na oyo biso toza nango. David Si tu as rien, wat wij hebben. Dieu ne peut pas aussi faire quelque Als chose. jij niks hebt, zou God ook niks kunnen Sotokangi na doen. kati ya Bible, Als je in de Bijbel leest. avec Moïse, Dieu a utilisé seulement nzeto oyo Moïse azalaki nango. Bij Mozes had God alleen Si Moïse God avait gebruikt. rien, Als Mozes niks Dieu had, ne pouvait pas utiliser Moïse. kon God Mozes niet Devant mer gebruiken. rouge, Voor de Rode Zee. c'est le même kaka nzeto oyo Moïse azalaki nango. Dat dezelfde Si steen. Moïse avait oublié nzeto oyo na kati ya Egypte, Als Mozes die steen Moyen mer rouge als die stok kan had wanneer gegeten zalaki in te. Egypte, kon die Rode Zee niet uit elkaar gaan. ton problème, Ons probleem est-ce que na kati ya judiciaire na yo, in tu as les pierres et les lances, heb jij de steen en de slinger? ou bien tu as seulement le nom de l'Éternel? Of heb jij alleen de naam van God? Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Tu peux être belle, Je kan misschien heel erg mooi mais si zijn. tu n'as pas Dieu en toi, Maar als jij God niet in je hebt, beauté na yo bakoki komona yango ebabatu te. zullen mensen jouw schoonheid niet kunnen C'est zien. pour cela les autres babandaka koloba. En daarom zou je Yo zien andere mensen die kotonongi mabe, zeggen, mais pourquoi abali ngai koto moto naza kitoko? mensen zeggen, ja, kijk hoe lelijk je eruit Parce ziet. que na kati ya Terwijl jij judiciaire na gewoon mooie ye schoonheid hebt. azali na bapierre, aza na balance, mais azotambola na kombo ya éternel. Dat komt omdat in zijn tasje heeft hij steen en slinger, maar hij heeft Halleluja. niet de naam van God. naye koyebisa moto moko lelo, Ik kon vertellen vandaag aan à de persoon, côté de ce que toi tu as, dat is datgene wat jij hebt. associer le nom de l'éternel. Gebruik ook de Parce naam que van God. sans le nom de l'éternel, Maar zonder de naam van God moyen gloire en Nzambe monana eza te. is geen manier voor de Pour glorie que van sa God om zich te gloire laten se zien. manifeste, Zodat de God aza zijn na glorie zich besoin kan que laten zien. non ozala na quelque chose qui va utiliser pour que sa gloire esala nini et se manifeste. Heeft hij iets nodig zodat de glorie van God zich kan laten zien. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Comment tu peux aller tuer Goliath Hoe kan je Goliath gaan si gaan tu as doden seulement le nom de l'éternel dans ta bouche? als je alleen maar de naam van God in je mond hebt? Alléluia. Amen. Il faut avoir les pierres. Je moet ook de steen en de slinger. nakolobela na semaine peut-être ezoya Of misschien een week pierre elingi elakisa nini. hierop zal ik vertellen wat de Aujourd'hui steen naza na kati betekent. ya pierre te. Maar vandaag ga ik niet over de steen. Alléluia. La Bible elobi na biso Jésus Christ est le pierre angulaire. De Bijbel zegt ons dat Jezus Christus is de rots in ons leven. Alléluia. tokoya ko comprendre les significations ya libanga. We zullen later gaan Pourquoi begrijpen wat de David steen avait les betekent. 5 nani mabanga na maboko na ye. Waarom David Dieu m'a 5 fait stenen had grâce ya ko gepakt. comprendre ces passages de David. God heeft mij Et gezegd nalingi om dat vraiment te que begrijpen. comme alobi na biso to parler génération et que toi
Sache que tu es une génération de David. En ik wil dat jij Mais weet Dieu dat te prépare pour le grand generatie van combat. David bent en God jou voorbereidt voor jouw grootste gevecht. De Goliath die jij Il niet kon va te doden. donner des stratégies comment tuer cette Hij Goliath. wil jou de juiste strategie geven zodat je het kan Alléluia. doen. Amen. Mais bien-aimé, lève-toi de là où tu Mijn es. geliefde, sta op de Ne plek waar je t'appuie bent. pas sur ta propre sagesse. Wees niet alleen afhankelijk van jouw Il y a dit kennis. que tu as échoué mingi. Je weet dat we vaak Parce que tu gefaald. s'appuyais na kati ya ba sagesse na biso bato. Dat was alleen omdat wij En afhankelijk waren croyant van que non, onszelf. ce que je suis, c'est ce que Dieu croit que non, nazali. Door te denken dat Mais datgene wat sans ik ben, chercher d'abord ce que Dieu veut que non, tozala. zonder dat wij nadenken over Je datgene parle wat pas God wil dat seulement wij à zullen une zijn. personne. Ik heb dit alleen over één Je persoon. parle na biso nyonso, yango na lobi, Ik heb het over ons problème na allemaal. biso. Daarom zeg ik onze problemen. Toza na défaut. We hebben één Nous venons minpunt. dans l'église. Wij komen naar de kerk, Mais est-ce que nous prenons le temps de lire la parole de Dieu? maar nemen wij ook de tijd Car la om te... Bible dit l'homme ne vivra boodschap van pas God te seulement lezen. du pain, Omdat de mais Bijbel de vertelt. toute parole qui sort de la bouche de l'Éternel. Wat de Bijbel vertelt ons, wij zullen niet alleen C'est-à-dire leven van brood, que maar le ook aan pierre alles wat que uit de nous mond van God avons komt. dans les mains, c'est la parole de l'Éternel. Dat betekent dus de steen die wij hebben in onze handen. is Notre de- lance, c'est la boodschap van God. prière. Onze slinger is het Lorsque gebed. tu prends maintenant cette pierre, Als jij nu deze et steen que pakt, wat de Bijbel otie yango na lance, en je gebruikt hem et met que jouw slinger dat het otindeli gebed is. Goliath au nom de Jésus, Doet hem af op Goliath in cette de naam van pierre ne va Jezus. pas arrêter. Nani kwa rater, nani mungona na yo. Zal deze steen jouw vijand niet... Tozo arate banguna na biso, We missen onze vijanden. parce que nous n'avons pas de pierre. Omdat wij niet de juiste steen Vous hebben. savez, nani armée de nani d'Israël. Weet jullie het leger van Et Israël? pendant que kokampe face ya nani ya Goliath. Was voor Goliath Mais dat comme kampeuren. bazalaki kaka na manduki mais sans le nom de l'Éternel, Maar omdat ze alleen maar zwaard personne hadden en ne niet de pouvait naam van relever le God, défi de Goliath. kon niemand Goliath doden. Alléluia. Amen. Personne ne pouvait relever le défi à Goliath. Niemand kon Goliath uitschakelen. David a compris. Maar alleen David had begrepen. Parce que lorsque Bible zolobake, ce n'est ni par lance, ni par les javelots que l'Éternel sauve. Omdat de Bijbel ons zegt, het is niet alleen de zwaard en de C'est pour schort die cela même beschermt. David a refusé le mire, nanani, babi bundelia, roi Saoul. En daarom had David niet Parce alleen... qu'il que non, j'ai une protection. Cette protection, c'est le nom de l'Éternel. David wist dat hij nog een bescherming had. En J'ai die bescherming was God de zelf. posa ya nzambe ane oyo. Ik wil dat het vanaf dit jaar Posa ya nzambe ane het oyo. doel van God is. Ezali ete biso ba oyo nzambe apesi grâce na 2015. Is dat wij degene Nous soyons, nous wij gezegend quittons zijn. na kati ya groupe ya ba-Israëliens. Wij willen dat wij niet Pour afproeven van ba Israëlische génération ya zijn. David. Maar dat wij de Les generatie van gens qui David peuvent worden. relever les grands défis, oyo tokokaki koprelever te na kati ya 2014. De mensen die eerst in 2014 dingen niet konden veranderen, maar in 2015 wel komen doen. Alléluia. Amen. Mais comment tu peux, parce que David il fallait qu'il quitte nano na koyoka. Maar hoe kon je dat doen? Dat was Ya omdat ba oyo David, babandaki komona mulaya ya David ya Goliath. David die Ah, luisterde ouais, naar maar hoe komona mensen makasi zeiden ya hoe lang hij Goliath. was. Of hoe Mais sterk David Goliath ye was. moko azolobeloko moko. Maar David die zei één ding. Alors si l'Éternel m'a permis que naboma lion na kati ya zamba, Als God mij heeft toegestaan om een leeuw te aza doden in aussi de capable ya woestijn, kopesa ngai Goliath. is hij ook in staat om mij Quel Goliath est te le geven. nom yo otambolaka nango na kati ya munoko na yo? Wat is de naam waarmee jij loopt in je mond? Alléluia. Amen. Peut-être tu as les lances, Misschien heb jij deze slingers tu as les pierres. en deze steen. Mais quel est le nom oyo otambolaka nango? Maar wat voor naam gebruik jij? Yanga, Is dat mijn naam? ngai, Ik. nga, Ik. nga, Ik. nga na kosala, Ik zal het doen. nga na kokende. Ik zal Nga. gaan. Alléluia. Amen. Tango zolamuka eza yo te. Wanneer jij opstaat is het niet door jezelf. Tango zoloba eza yo te. Wanneer jij praat is komt het niet Tango door jezelf. zotambola eza yo te. Wanneer jij loopt komt het C'est ook niet pour door cela jezelf. Jérémie alobi, Daarom zegt lorsque Jeremia, nous marchons, wanneer wij c'est lopen l'Éternel qui dirige nos pas. is het God die onze C'est pour voeten cela bestuurt. nalobaka toujours. Daarom zeg ik Ça altijd, l'exercice. oefen Mituna. en vraag jezelf af, Comment nalongolaka likolo oyo po ekoma awa oyo elanda nango na nsima. hoe ben ik in staat om deze Si voet ce te n'est que pakken le en miracle de vooruit te l'Éternel. zetten en de andere voet daarachteraan. Als Alléluia. het niet door God zelf komt. Alléluia. Amen. Amen. Quel est le nom tu as? Wat voor naam gebruik je? Lelo nalingi nakomisa yo na bisika nzambe alingi okoma. Vandaag wil ik jou brengen op de plek waarvan God wil dat jij zou zijn. Tia kwa na kati ya sac na yo. Wat heb jij in jouw Oza hersenstas? kaka na kotonga.
alleen maar roddelen nakofandela kombo abatu. en gaan praten over C'est ça mensen. ce que noi eza kopreoccupe yo Is dat hetgene wat na jou kati ya bezighoudt? distraction ya bana ya Israël. Terwijl, net als het volk Oyo van bazali Israël, komituna toujours nani akokende kobundisa Goliath. die zichzelf steeds afvraagt wie zal gaan vechten met Goliath. Dieu dit sortez au milieu d'eux. God zegt ons ga weg Bible uit ezola bana biso sortez au milieu d'eux. de Bijbel vertelt ons we moeten Alors uit vous êtes dans le monde mais vous n'êtes pas du monde. Hij zegt we zijn op deze Vous wereld maar we allez zijn na niet van deze mokili. wereld. David a compris que naza na kati ya groupe oyo menga naza na bango te. David die begreep dat hij met de Je onder de suis groep venu was, maar hij pour was un niet met but. hun. Hij was voor één doel gekomen. Bitu wana eza mpo na gloire ya Nzambe. Dit doel is voor Mais de bien glorie aimé van God. kosanorkeye te na oyo Nzambe azosala na kati ya vi na yo. Wees niet koppig met de dingen die C'est God pour doet in cela jouw leven. alobi que ton règne vienne. En daarom vraagt hij Pour que dat règne ya de regering Nzambe komt- eya, dat de il regering komt van faut God. d'abord ce que toi tu fais et puis ce gloire epai ya Nzambe. Je moet eerst voor zorgen dat datgene wat jij doet eerst glorie brengt aan God. Lorsque David abomaki Goliath, Wanneer David Goliath had vermoord, lokumu ezongaki epai ya nani? waar is de glorie naartoe gekeerd? Nazotuna yo. Ik vraag het aan jullie. Alléluia. Amen. Lokumu ezongaki epai ya nani? Naar wie was de glorie Ezongaki teruggekeerd? epai ya Nzambe. Dat is terugkeer naar God. Parce que Goliath nani David ayaki te na tina ya keno na koprouve bango ke nga na makasi. Want David is niet gekomen om te laten Nee, zien. Ja, David ik zou je zei, laten ja, zien dat ik Kolopa. de sterkste ben. Nazolakisa ke Nzambe na nga aza makasi. Maar David die zei, ik ben gekomen om te laten zien dat mijn God sterk is. Alléluia. Parce que soki otangi Bible bien, Want wanneer je de Bijbel goed on leest, comprendre que non, ye Goliath alobi ete yaka nazokata yo na balance na nga. zou je begrijpen dat Goliath zei, Anga na kati ya kom Bible, en ik zal jou okoyoka vermoorden David met jouw alobi te, slingers en yaka na stenen. kobamba yo libanga kaka moko yo kokufa. Maar David zei niet, kom hier, ik zal jou vermoorden met mijn Parce stenen, je zal que doodgaan. David ne s'appuyait pas sur les pierres, Dat was omdat David mais niet David afhankelijk was van zijn s'appuyait sur steen, l'éternel. maar hij was afhankelijk van zijn God. Yo s'appuyaka sur quoi mes bien-aimés? Op wat vertrouw jij? Nalingi lisusu kokendaka molayi te me nalingi toteya makambo nde ekota. Ik wil niet te lang doorgaan, maar ik wil alleen preken datgene wat echt in je hoofd gaat vastzitten. Alléluia. Amen. Yo s'appuyaka sur quoi? Op wat vertrouw jij? Alléluia. Amen. Tofungoli na kati toza toujours na kati ya 1 Samuel chapitre 17. We blijven op Totangi 1 maintenant le Samuel hoofdstuk verset. 17. Soki tokokotanga na lombango nyonso le verset 47. En ik wil dat zo snel mogelijk lezen vanaf vers 47. Oyoka ndenge David azoloba. Dat je kan begrijpen wat David zegt. Parce que David asavwantsaki na kombo Wat oyo David- eza au-dessus de tous les noms. David ging naar voren met de naam dat boven alle namen staat. Azoloba nini? Dat zegt de 1 Kan Samuel, je even snelle lezen? 1 Samuel 17 vers 47. Mm. En iedereen hier zal weten dat de Heer niet afhankelijk is van wapens om zijn plannen uit te voeren. Onze God heeft de strijd volledig onder controle. Hij zal u in onze macht geven. Amen. Oyo aza na français atangela nga lombango nyonso. 47, 47, 47. 47. Amen. Amen. Et toute cette multitude saura que tenez ni par l'épée, ni par la lance que l'Éternel sauve, car la victoire appartient à l'Éternel. La victoire appartient à qui? À l'Éternel. Combien de victoires yo attribué na Nzambe? Hoeveel overwinning heb jij gehad met God? Alléluia. Merci maman. Alobi tous les multitudes. Hij zegt alle wapens of wat dan ook. Bakoyeba ke no eza nde na minduki te ni na masasi pe te, mais c'est par le nom de l'Éternel. Hij zegt iedereen zal weten Epe dat niet gloire komt door ekozonga wapens. epai ya nani? Epai ya Nzambe. Dat komt door God en dan zal de glorie terugkeren naar Mais God. bien aimé, cette année koluka gloire na yo te. Mijn geliefde, dit jaar moest je niet naar je Génération ya zoeken. David boyoka ngai koluka gloire na yo te. Generatie van David, Mais hij is de luka goed. nde gloire ya Nzambe na nyonso yo ozali kosala, Moet niet zoeken lukumu naar- nde ezonga epai ya Nzambe. Niet zoeken naar de glorie Laisse-moi te van dire jezelf, maar que naar de lorsque glorie tu van God. vas arriver dans cette étape, Nee, je hebt deze ta vie va changer au nom de Jésus-Christ. leven veranderen. Parce in de naam que van Jezus Christus. depuis David apesaki Nzambe gloire, Want sinds David Nakobo- God had bedankt nakoboma moto oyo azalaki obstacle mpo na Nzambe na ye, met het vermoorden met David diegene est dat devenu obstakel was. roi. Parce que la Bible dit chaque travail mérite un salaire. Is David koning geworden. Wat de Bijbel Comme staat is David elke avait dag travaillé heeft pour een l'Éternel, salaris. Et l'Éternel a béni David. Omdat David had gevochten Parce voor que God, notre problème heeft c'est hij- quoi?
Nous mettons la bénédiction avant l'éternel. Weet je wat is? Ons probleem is, wij zetten ons Mais Dieu zegen voor attend God. d'abord que tu rends gloire à son nom. Maar God wacht eerst dat je hem zijn naam glorie brengt. Alléluia. Amen. Combien de multitudes na lingi cette année? Hoeveel personen? Multitude ya mbokoi. Ik wil dat iedereen in dit land, Non. Gloire ezali ya Nzambe. dat iedereen in dit land weet dat de glorie aan God op toebehoort. Na place ofanda ki ya une Goliath. Op de plek waar jij woont is Na een libota na Goliath. yo ya une Goliath. Misschien in jouw familie is Na een kati Goliath. na bana na yo ya une Goliath. Of tussen jouw kinderen is een Goliath. Tout autour na yo ya de Goliath. Overal om je heen zijn Dieu er veut Goliaths. faire tomber ce Goliath. God wil deze Mais Goliaths pas laten vallen. par azoboya kosala parce que tu es trop orgueilleux. Maar hij wil dat niet. Hij heeft dat Comment niet op het yeba ki moment. Saoul aza orgueilleux? Omdat hij wist dat C'est pour cela que Saul, Dieu n'a pas permis, lui qui était roi, Abomanani, Aboma hij Goliath. wist dat Saul niet in staat was, daarom liet hij Saul niet doen. Maar Mais liet hij il a David doen. besoin des humbles. Maar hij heeft Dieu mensen a nodig. atelemisa bango na kichabo konji. Dus dat hij ze kon laten staan. Alléluia. Amen. Troisième point. Het tweede onderwerp. Nazo sukawana. Ik eindig hier zo. Tofungone na Marc chapitre 10 verset 23 jusqu'au 20 au 24. We openen onze Bijbels op het hoofdstuk van Marcus. Yoka enoko moko Marc azolo belabiso. Marcus hoofdstuk 10 vers 23 tot en met 24. Alléluia. Merci Seigneur Jésus. Merci. Marc 10. Marcus 10 Verset 23 et 24. vers 23. Ik lees Ja. de naam van Jezus. Laat maar. Heb je Babi? Oké. Ik lees de naam van Jezus. Ja. Jezus keerde zich om en zei tegen zijn leerlingen: Wat is het voor rijke mensen moeilijk om in het koninkrijk van God te komen? De leerlingen waren het hoogst verbaasd. Daarom zei Jezus: Ja, het is verschrikkelijk moeilijk om in het koninkrijk van God te komen. Amen. Amen. Jésus regardant autour de lui et dit à ses disciples qu'il sera difficile à ceux qui ont des richesses d'entrer dans le royaume de Dieu. Les disciples furent étonnés de ce que Jésus parlait ainsi. Et reprenant, il leur dit: Mes enfants, qu'il est difficile à ceux qui se confient dans les richesses d'être dans le royaume de Dieu. Alléluia. Amen. Toi qui se confie na ba propre connaissance na yo. Jij bent alleen afhankelijk van je eigen kennis. Awa Bible elingi koloba na biso te. Hier vertelt de Bijbel. Elingi kolakisa te que non parce que pona kokota na royaume nzambe faut kufa pauvre. Dat betekent, omdat dit in de Bijbel staat, betekent Mais dat c'est que Dieu veut voordat nous je, montrer na kacha place oyo. voordat je in het koninkrijk van God komt, dat je dood moet gaan als een armoedig persoon. Eloko nzambe alingi alakisa biso ezali. Maar wat God ons wil laten zien is, C'est très difficile pour un enfant de Dieu lorsque Dieu va l'élever het is heel moeilijk de continuer à servir l'éternel Het is heel erg dans le moeilijk même domaine. voor als kind van God, dat wanneer God hem omhoog brengt, dat hij nog God kan Est-ce que aanbidden. si Dieu te bénit aujourd'hui Als God jou vandaag et zegent qu'il te donne tout ce que ton cœur désire, en hij geeft alles wat je tu hart om seras vraagt, capable de continuer toujours à servir l'éternel. zal je dan in staat blijven om altijd God te C'est blijven ça ce que aanbidden. Dieu veut nous faire comprendre. Dat is datgene wat God ons wil laten Parce que begrijpen. toi-même, ce que remarqué, Wat jij zelf, als je comment al que batte van tevoren nadenkt. Je zal zien veel il y a mensen, qu'en église pour avoir les biens, ze komen naar de et kerk om het lorsque goede te Dieu hebben. les donne ces biens-là, En wanneer God het hun geeft, beaucoup ont abandonné l'église. stoppen ze meteen om naar de kerk te gaan. C'est pour cela il a dit, il Daarom est zegt très hij. difficile. Het is heel moeilijk. Parce que Want c'est seulement celui qui connaît ou qui rend gloire à l'éternel het is alleen voor degene peut die entrer dans le royaume de Dieu. God altijd bedankt of glorie brengt aan Gods naam, die Alléluia. Gods koninkrijk in kan gaan. C'est pour cela. En daarom, Parce que David n'a pas s'appuyer que sur Bamabanga na yete. David die was niet alleen David afhankelijk était van zijn venu l'homme stenen. selon le cœur de l'éternel. En daarom is hij een persoon naar Gods hart geworden. Parce que David na moment ya passe Want David op het moment van moeilijkheden ayebaki nzambe. kende hij God. Na moment ya bisengo In het moment van David vreugde ayebaki nzambe. kende David God. C'est pour cela Dieu lui dit, En daarom zegt God, David il est l'homme selon mon cœur. David is een persoon naar mijn Ce n'est hart. pas que parce que David faisait du bien tous les jours. Het was niet omdat David alle Mais goede dingen David elke dag deed. connaissait qui est l'éternel. Maar David die wist wie Dès le God was. moment qu'il faut pour rendre gloire à Nzambe, Op het David moment- le ferait. Op het moment dat hij God moest aanbidden, deed hij dat. David abandonne Kosala.
Jusqu'à même la question que Sengi Kobina, malgré Naza roi, j'oublie mon royaume, maintenant Naza Bina peut être ambassade nini, à sa gloire. David deed alles, al was hij Il y a koning, même moi, hij was een vreugde voor God. il y a même moi, c'est David. Zoals de vrouw van David. Oh, il y a comment qui stérile parce que a rigola qui David a zobina na kachi ya batu. Zij kreeg geen kinderen meer omdat zij David uitlachte, omdat Halleluja. David aan het dansen was en God aan het bidden Alléluia. was. Est-ce que na moment passe, Wanneer het moeilijk hebt. na moment ya bisengo. Osa prier Momenten van continuer vreugde. toujours qu'au parler de ce Dieu-là qui t'a mené de la poussière à l'élévation. Ben je dan nog steeds in staat om altijd God te blijven aanbidden die jou van zand naar boven heeft gebracht. Ou bien dans les richesses, tu t'appuies sur tes richesses. Of wanneer jij rijk bent, ben je alleen maar, vertrouw je alleen op jouw rijkdom. Alléluia. Amen. Parce que la Bible dit, Want de Bijbel zegt ons, c'est la bénédiction de l'Éternel dat is de zegenis van God qui enrichit. die ons rijker maakt. Il fait suivre aucun chagrin. Hij achtervolgt niemand die Tu peux avoir la niks aan bénédiction hem geeft. Je kan misschien gezegend zijn dans l'Éternel. met God, Mais quand tu sors, maar wanneer jij weggaat na kacha gloire ya Nzambe, in de glorie van God, yeba que non. Bénédiction ne kozala lisusu, suivi na aucun chagrin te. dan moet je weten dat deze zegenis niet meer zal achtervolgen. Alléluia. Amen. Na ba étude na yo, Met de dingen die je hebt ne gestudeerd, t'appuie pas sur ton intelligence. wees niet alleen afhankelijk van jouw Parce que kennis. nazana ba nebelo yo bazotanga. Want ik heb veel kinderen Ne die, t'appuie pas sur ta connaissance. die studeren. Wees niet alleen afhankelijk van je intelligentie. Kota na kachi ya mabanga na yo, chango na sak. Pak jouw stenen, doe dus in Iye jouw herderstas. kwenye kotanga. Altijd blijven leren en studeren. Prépare ton examen. Bereid je examens voor Mais van tevoren. appuie-toi sur l'Éternel. Maar vertrouw in God. Lorsque tango kokoma liboso, Wanneer jij vooruit et bien staat. parce que batebele banani bakosa biso, Weet veel mensen die et que hebben ons fait confiance à voorgelogen. l'Éternel, c'est-à-dire croiser les bras, Zambe ye moko ko ya Ze kosala. zeggen ja, vertrouw in God, dus je kan met je handen over elkaar David zitten en nous God zal montre alles au vanzelf gaan contraire. doen. David die laat ons het Nazana tegenovergestelde zien. mabanga, Hij heeft zijn mais stenen, nazana kombo Yesu na monoko. maar ik heb ook Gods Tango naam na in mijn kofanda mond. liboso ya tableau ya école nanga, Wanneer ik Je voor mijn invoque tafel le ga nom de zitten op school, l'Éternel. Zambe, vraag ik om Gods ya naam. kokota makambo oyo. God Pour komt que gloire helpen, ezonga na kati na mboka na yo. zodat mijn glorie terug naar je C'est pour koninkrijk cela kan nous komen. les chrétiens tous on a problème. Daarom wij christenen hebben veel problemen. Est-ce que c'est très difficile d'avoir un chrétien qui devient une ministre? Is het zo moeilijk om een christelijk persoon te hebben Parce die que nous minister wordt? limitons Dieu na katika ya domaine ya kuprier et kozonga kolala. Want wij limiteren God Mais alleen maar pourquoi bidden en nzamba slapen. cha mabanga na balance na kacha maboko na yo? Maar waarom heeft God dan stenen en die slinger in jouw handen gezet? David n'était pas n'importe qui, David était roi. David was niet zomaar een persoon, hij Naza werd ko koning. encourager bino bana na biso. Ik moedig Je jullie veux aan, voir que nous kinderen van allons God. plus loin. Ik wil dat jullie nog verder Bokoma gaan. kaka ba travailleur ya ba travailleur te mais bo engager pe ba travailleur Dat jullie niet alleen maar werknemers worden, maar ook werkgevers worden. Alléluia. Amen. Parce que na maboko na bino bozali na lance boza na pierre na munoko na bino boza na kombo na Yesu Masia. Want in jullie handen hebben jullie de stenen en de slingers en in jullie mond hebben Boza na Gods naam. intelligence. Dat betekent dus jullie Boza hebben na de kennis, connaissance. jullie hebben de Et en plus intelligentie boyebi nzambe boza na différent na ba oyo bayebi ete. en je kent God. Dus je hebt veel voorsprong voor degenen die geen God kennen. Loin que ça. Jullie kunnen nog verder gaan. Alléluia. Amen. Génération ya David. De generatie van David. Bato balobela bino. Mensen moeten over ons praten. Tozotanga kombo ya David. Net zoals mensen C'est David ça le but. opnoemen in de Bijbel. Nzambe apeseli biso message oyo. Dat is het doel waarom wij hier zijn gekomen en Tango God tozali ons deze boodschap heeft gegeven. psalm na sukisi wana. Wanneer wij in psalmen lezen, we Ce eindigen que je vais hier. demander à quelqu'un c'est que non, quel que soit Wat ik élévation oyo Nzambe akozala na yo. Wat ik iemand zou vragen hier zo, maakt uit hoe God jou omhoog brengt. Goliath oyo aza liboso na yo. Of de Goliath die voor jou staat. S'appuyer likolo ya connaissance na yo personnelle te. Wees alleen niet afhankelijk van jouw eigen kennis. Appuyer-toi na kombo na Nzambe. Maar vertrouw in Mpe ezala Gods naam. fidèle na Nzambe. Même na pasi to na bisengo. Zelfs wanneer je moeilijk hebt of in Psaume mensen van vreugde. chapitre 124. Psalmen hoofdstuk 124. Totangi les versets 1er et 2e. We lezen vers 1 en 2. Psaume 124. Psalmen 124. Yeah. Ce que trouvé, tu peux lire. Psalmen 124, ik lees de naam van Jezus. Een bedevaartslied van David. Laat Israël het volgende zeggen. Was de Heer niet steeds bij ons?
was de Heer niet steeds bij ons. Toen wij werden aangevallen door vreemde mensen. Amen. Amen. Bible lobby. De Bijbel vertelt ons. Sans l'Éternel qui nous protégera. Alléluia. Amen. Sans l'Éternel qui nous protégera. Zonder de God die ons altijd beschermde. Lorsque David abandako s'avancer liboso ya Goliath. Moet weten dat wanneer David tegen Goliath ging vechten. Nani David aboyaki ba bibundelito ba miral ya roi. Wanneer oye protégeaka balance na banani na ba javelot. Wanneer David geen harnas wilde dragen. Parce que ayebaki que non. C'est l'Éternel qui protège. Omdat hij wist dat God hem beschermt. Alléluia. Amen. Bible ezali koloba sans l'Éternel. De Bijbel vertelt ons zonder God. C'est question que tu vas te demander. Dat is de vraag die je zelf sans l'Éternel. Zonder God. Qui va nous protéger. Wie zal mij beschermen? David a compris. David had begrepen. Il ajoute encore. Hij voegt nog toe ook. Ajoute encore à l'oubli. Sans l'Éternel qui nous protégera quand les hommes s'élèvent contre nous. En hij voegt toe hier zo. God die was steeds bij ons toen wij werden aangevallen door vreemde mensen. Je bent dat hij denkt, veel mensen zijn tegen mij. Maar is God niet naast jou? Als God naast jou is, moet je weten dat je altijd beschermd zal zijn. Maakt zij wat de persoon kan doen. Gods bescherming zal altijd met jou zijn. Het doel van mijn boodschap. We zullen volgende week verder gaan. We zijn aan het eind van deze boodschap. Ik zal vragen aan ieder dat hij opstaat. Want sinds we zijn gekomen is het alleen maar. Vraag alleen maar om 2 minuutjes. Voor de glorie van God. Het doel van deze boodschap is dat de grote geheim in jouw leven, dat altijd telt bij God. Dit jaar, mijn geliefde, vertrouw op God. En weet dat altijd overwinning zal jou komen achtervolgen. Je bent net als de generatie van David. Je kent. Er is misschien een moment gekomen dat je misschien alleen afhankelijk was van je stenen, of van je slingers, of van jouw kennis. En je wordt misschien of pasteur. Mais lorsque bazali komona bevra oyo ozali kosala ezali ko glorifier par le nom de l'Éternel. Maar wanneer ze zien dat de dingen die je doet geen glorie na mabanga te. Is dat omdat in jouw herderstad geen ozali na mabango sapuyande na mabango bonsana kombo na nzambe. Of je hebt alleen in jouw herderstad stenen zitten ya kunani ngana kosi na yebike no na za danger. En die zegt tegen God, ja, ik weet dat ik gevaarlijk ben. Maar het volk van Israël zag zichzelf als de sterkste neger. En God had hun laten zien dat ze niet alleen door henzelf komt. We gaan nu bidden. Waar je alleen maar vertrouwt op je stenen. Ga je vragen om vergiffenis aan God. Waar je alleen afhankelijk was van jouw schoonheid. Of van alleen datgene dat je gestudeerd hebt. Van je diploma's of je baan die je hebt. La vie éternelle est plus importante. Dat allemaal stelt niks voor. Het is alleen wanneer wij God hebben. We gaan vragen aan God voor vergiffenis. En daarna ga je vragen dat de naam van God jouw wapen is. In het gevecht dat jij zou moeten hebben. Banda kubondela s'il vous plaît mes bien-aimés. Tozala na bitenda kufungola mingongo na biso pona ko prier. Toye pona ko murmurer, mais nous sommes là pour parler. Parle à Dieu parce que Dieu t'écoute et il a besoin de t'entendre maintenant. Merci Éternel notre Dieu. Toi qui nous as permis que notre mona mukolo na lelo petoyoka message oi. Na tuna ki yonzambe. Qu'est-ce que tu veux me dire pour na côté sangai passage oyo? Aujourd'hui, na comprendre le comme konzambe que non, tu nous aimes tellement et tu connais les grandeurs ya bitumbo ezozela biso.
C'est pour cela on lobi na biso te tokosa la génération lingio sala biso ba génération ya David. Mais to lingto sala te pour la gloire na biso. Parce que to telemi trop na plaine. Ne bip na yezali to kende na vallée. Pambate na vallée nde bitumbezo ko la biso pe victoire ezali ko attendre biso. Yango to eko senga bolimbi éternel notre Dieu. Là où nous te s'appuya qui na intelligence na sagesse na biso. Là où te s'appuya qui na bato. La meli misa biso nzambe. Le bisika to s'appuya qui na musolo na biso. Ya olimbisa biso nkolo. Pambate ko s'appuyer na biloko ya mokili ko négliger kombo na yo, c'est une péché que nous avons commis devant toi Nzambe. Yangwana na sengo limbisa moko na moko. Tika que maintenant kombo na yo la arme na kacha munoko na biso. Papa mulimu na yo a rappelé kabiso lorsque nous sommes devant Goliath. To comprendre des paroles qui sortent de nani ya bouche ya ba Goliath ya vina biso. Pour être toyeba que tu nous as envoyé dans cette ville pour tracer, pour faire tomber tous les Goliaths oyo bazali na bavina biso. Ocha biso na ba famille na biso. Pona kokoisa ba Goliath mabota na biso. Opesi ngai bana. Poeche na koisa Goliath ya bana na ngai. Tala pourquoi je pèse le Saint-Nom qui est au-dessus des noms de tous les noms. Oyo Bible elobi, il y a qu'un seul nom qui nous a été donné dans les cieux sur la terre, c'est le nom de l'Éternel. Et c'est pour cela que je demande que ce nom-là soit une arme dans ma bouche, dans ma vie, dans mon santé et la santé de mes enfants, au nom de Jésus-Christ. Père, merci. Merci pour cette prédication. Merci, Papa, parce que nous allons récolter des victoires. Il y a les autres, Seigneur, qui ont des Goliaths. Il y a santé. Il y a des autres qui ont des Goliaths, Seigneur. Il y a finance. Il y a d'autres qui ont des Goliaths éternels, notre Dieu. Il y a soucis. Mais toutes ces Goliaths, au nom de Jésus-Christ, et que nous, oye bango bazali koya coinsulter. Le kola bazakolo batokomona soki bakosuka wapi. Au nom de ces noms-là, nous sommes isa bango. Et le monde, il koyeba que non, il y a solo, il y a un Dieu, oya zali kosala. Na kombo na Yesu Masi. Merci Père. Yakosa la grâce na le kaliboso na loba de la part. Nazake mutu nzambe. Na kati ya bu mutu na ngai. Nazo singa. Misikanga mutu na kokite. Na invite mulimu mosantu. Banda kokoti saliloba oyi na vie ya moko na moko. Papa tika ke liloba oyi interpeller biso. Na bisika oyo nkolo Seigneur tokoyaki. Parce qu'il y a les moments biso tozo kanisa keno tozana mayele totanga mingi nzoka nzambe totikala kana kotanga meyo nzambo so se retira na biso tolingite ozala musika na biso to invite oya kufanda na biso na kombo na Yesu. Merci Papa. Par le Saint-Esprit nous croyons que cette parole et kokota bisika oyo yotindela kileloba oyo. Maintenant Seigneur, tika ke mungo na yeba yangote ke porte fruit digne de repentance na kacha vie na biso. C'est pour cela maintenant Seigneur, na yeko tika l'offrande que nous allons t'offrir entre tes saintes mains. Tika opamola offrande oyo. Car la Bible dit amenez dans la maison de l'Éternel dîmes et offrande pour que ma maison ne vous puisse manquer de rien. Nous avons pesé de payer cette salle, mais nous comptons sur toi. C'est pour cela, Père. Si nous comptons seulement sur toi et nous-mêmes nous ne faisons pas des gestes, toi tu ne vas pas payer la salle dans notre place. C'est pour cela que je te prie de bénir l'œuvre de chacun. Pour que Azoua quoi donner pour ta seule gloire. Au nom de Jésus-Christ. Et bénis Oignon Sakochana Kacha Corbeil Oi. Et que Seigneur ozongi sa kwa centuple yake Oi Yakocha na kombo na Yesu Masi. Chikake nandako na yazanga kolena ya komelate. Parce que yozali le Dieu qui pourvoit. Na kombo na Yesu. Pesa intelligence et sagesse. Na oya ko karde musolo Oi. Pour que cela eko kakosala pona musala na yo. Na kombo na Yesu ndeto bonde libongo tolobi. Amen. Amen, amen. Et tozali ko pesa bofronde na biso na lumbango nyoso.
pe tokomi na suka ya kilite na biso na kombo na Yesu. Tant que tozopesa offrande, tozopesa communiquer na biso que non mercredi nous avons intercession et l'intercession est que la jeudi à partir de 18h. Vraiment nazopeta c'était kaka ya que non cette année c'est l'année de changement, tout ça les landais air. Amen. Et tout a besoin ya que tout bunda biso nyonso pour être l'air na biso to banda kokoma ponctuel. Tout na montre mais tout na tenté. Mais nzamba sala biso grâce na montre toza nango tokoma pena na ntango. Amen. Amen. Nzamba pambola biso na kombo na Yesu Masi. Amen. Tokomina suka kilite na biso. Nalingana bosa na toyeba que non notre sœur Maria azali éprouvé azwaki sango noko na ye akufaki na Angola lundi passé ndenge tozoloba na sira bakunje bembende lelo azana Maastricht pour permettre que non bazalawa bakendaki pa grande nani mama kulutu na bango yazana na nani na Maastricht et mama leki na ye pardon. Alors nasir bakozonga lelo po activité za kosenga oyo azali na temps ya kobenga bengi c'est pour na ko soutenir bango na kati ya nani Bible lobi to se soutenir les uns et les autres. Amen. Le côté fil na yo déjà ezali une bénédiction pour na ye. Zambe apambola pecha bango na ba prière, ce n'est pas facile ya ko perdre moto abanda ko bela te akoyi kaka boyi pamba même na hôpital o akufina ye. Amen. Alors Zambe a soutenir bango tokomina suka kelti na biso totelemi biso nyonso tozali kopesa Nzambe merci na kosenga moko na moko il va prier pour na kopesa Nzambe merci na ndenge abandi na biso pe ndenge asukisi na biso kilte oyo esima na biso tokotika bozongi na biso na maboko na Nzambe na kombo na Yesu Masia tobondeli au nom de Jésus-Christ. Éternel notre Dieu, Père de gloire, tolobina yo merci papa ya kobandana biso kilte oyo lokola alpha ozalaki na biso elongo lokola Emmanuel epe yo uchi kusikisa na biso lokola omega tozongisi kembo lokumo epai na yo pona ba parti nyonso oyeleki. Merci pona oyo atikaki ndako na ye malgré les températures pona kokoma na oyesika pambola pe ba oyo bazwi temps ya koya lelo te pamba te Seigneur yo ozali Nzambe oyebi désir ya ba obalingaki ba ya lelo mais peut-être quelque chose a empêché que bazala Nzambe. C'est pour cela tozo telemela ba Goliath wana nyonso ya empêchement oiza ko empêcher que évangile na yeza les répandre na kati ya ville oyo na kombo na yo Yesu Masi. Maintenant béni Paix Seigneur moko na moko car la Bible dit Seigneur oya yaki pa na yazonga kam ndenge ayaki te tika ke non Nzambe maintenant o change vie ya mutu moko na kombo na Yesu Masia oya kotaki awankolo Seigneur abati azonga Seigneur courageux oya zonga ki Seigneur Jésus ayaki maladie par le nom de Jésus-Christ ton Seigneur éternel notre Dieu guérison oya zalaki éternel notre Dieu na souci et que yo pesa consolation pamba te yo zali Nzambe na kombo na Yesu Masia na tiki semeno mobimba na maboko na yo tika ke semeno ezala pona gloire na yo par le nom de Jésus-Christ. Oui éternel, que l'Éternel vous bénisse et vous garde, que l'Éternel fasse briller sa face sur vous et vous accorde sa grâce, que l'Éternel élève sa face vers vous et vous donne la paix et la victoire dans toutes les circonstances de vos vies. Oui, que la grâce et le bonheur et l'amour de Jésus manifesté sur la croix accompagnent chacun de nous et que nous puissions demeurer dans la présence et dans la gloire de l'Éternel jusqu'à retour de Jésus-Christ sur la terre. Au nom de Jésus, nous avons ainsi prié et nous disons gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Amen. Bon dimanche à tout le monde.
Jody. Zion. Zion. Stil. Zelf stil. Hey, Ozas, hou op met praten, je bent te dik. Ik ben zo dik. Doe. Stoppez na lui, stoppez ye. Ebongolukanga na makambo ebongolukanga na makambo ebongolukanga na makambo atotambolaka na bademo atoliaka na bademo oyo nsima fami na nga oyo nsima mosala na nga nsima momongo na nga Eli abelelaki oyo asimba ye Eli abelelaki oyo asimba ye ngai mpe nabeleli oyo asimbanga ngai mpe nabeleli oyo asimbanga ebongo lukanga na makambo alelo lukanga na makambo meka omona makambo kati na Yesu oyo sima kelasi na nga oyo sima bana na nga oyo sima sante na nga meka libala na nga yo soki ozala nzambe ya kufa yebaka yanga nzambe aza na bombo azosala luka ngana bombama na makila olelilelelelele Jésus a déchiré l'acte dont les ordonnances nous condamnaient à la croix de Golgotha. Motala ngai na liste ya bakondane motala ngai na liste ya babelie motala ngai na liste baselibatere motala ngai na liste ya babola motala ngai na liste ya bato ya makolo motala ngai na liste ya bashomere motala ngai na liste bakangami ya satan motala ngai na liste ya bikoma